Mailkoor Ien organiseren onder andere het Dwarpsfeest, een viskwedstrijd en de Rommelmerk. Op Facebook liet de organisatie weten dat dat nou al een keer ophoudt. De problemen binnen ontstaan doet Turkije zijn waard voor vrijwilligers achter de bar in steef van een horecabedrijf. Zond die tieten er sprake van vernielerij en werden de commissieleden bedriegen op social media. Ja, dat ging gewoon net. Het is verschrikkelijk voor de mensen die toekomt. Want er komt hier nogal wat. En het punt is van als het via sociale media gaat, er staat vaak geen afzender op. Het is anoniem. En er is niks minder dat je als feestcommissie anoniem bedreigd wordt of dat er taal uitsluit wordt die gewoon kwetsend is van mensen. Bij de burgemeester en ook bij de politie wie niet bekend hoe de problemen. De bedreigings- en vernielings binnen al 2 jaar aan de gang, maar er is niet onjef te dienen. Er is het lastig om een dier te vinden omdat de bedreigings anoniem binnen. Er zijn altijd individuele mensen. En als die dan op zo'n manier voor het hele dorp de verzwaart dat er geen feest meer is, dan is het gewoon net leuk. Dit is gewoon verschrikkelijk. Ik plaatselijk belang hier net terug hoe gruttelt de problemen wienen. Er is nog een tweede activiteitencommissie, Us Dwarp, die het ekfeesten organiseert. Maar een verband tussen de problemen en de 2 commissies is er net, nevens Dwarpsbelang. Nee, dat denk ik net. Want die organiseren orenfeesten, dan die Mailkoor Ien net doggen. Maar dus, Veenwouden is een plak van 2400 inwoners. Daar mag toch in een goede feestcommissie de zaak loeken kunnen, zo in je zeggen. Een 12 stichting. Er zit ook mensen in die het lieert binnen aan de cateraar, wat het scale maar is. Is dat net een beetje apart? Nou ja, zo gaan wij het nooit bezoeken als Dwarpsbelangen. Wij stiepje er bij de stichtingen. Dus zo gaan wij het net bezoeken.